Piet, wat zijn jouw wensen, of jouw wensen, jouw voornemens van het volgend jaar? Ja, dat had ik al gezegd op de jaarreceptie. Van minder geweld, meer geld. Ja, nou, dat is inderdaad een hele goeie. Ze vliegen rond je oren, al die goede wensen en goede voornemens. Ja, ik vond van Herman Vinkers ook wel goed. Van al die mensen die stoppen met drinken, nou ik niet. Nou, ik ook niet. Dat is een hele goeie. Hij is leuk. Bij deze cultuur een slinger aan je leven geven. Ja, een slinger aan je leven geven is dus iets veranderen. Maar wat is het nou 2016? Zomaar een getal. Veel media hebben in hun columns en programma's weer de geëikte onderwerpen. Vooral bij gebrek aan inspiratie kijken de journalisten nog eens terug naar hun eigen teksten van vorig jaar. Zoals daar zijn, nou, we gaan minder eten. Nee, gezonder eten. Nou, ook nog duurzamer eten. Want al die kookprogramma's vormen juist de tegengestelde trend. We worden toch verleid om steeds meer taart en wild te gaan eten? Ook vredelievender gaan leven is onmogelijk. Want de trend is juist van nog meer beperkende regels en wetten. Dus je mag niet heel veel dingen doen. De verrechtsing neemt toe volgens mij. Valt een particulier vuurwerkverbod ook onder verrechtsing? Helpen al die verboden wel? Een verbod op salafistische gedachten is ook een nepoplossing. Moeten we alles verbieden wat mensen niet bevalt? Moet je homoseksualiteit verbieden terwijl je zo geboren werd? En genderoperaties? Ja, het kan. Nou, waarom zou je het dan niet doen? Want je wordt geboren zoals je geboren bent. Daar weten we nu veel meer van dan in de tijden van Jezus en Mohammed en nog die andere die altijd op de grond zit in de tuin, Boeddha. Dus de slinger aan je leven geven bestaat hieruit dat je een beter leven wilt. Dat gaat niet zomaar. Je kunt wel thee met honing gaan drinken. Je kunt aardiger zijn tegen onbekenden. Of met dogenlozen tegen indringers in je huis of je leven. Maar helpt het? Veel wordt rondomheen al bepaald door anderen. Bijvoorbeeld wat je verdient. Wat je meemaakt, een ongeluk zit in een klein hoekje, dat is geen toeval. Dat is wel toeval, sorry, nee. Volgens mij komt die slinger in je leven eerder als je samen met mensen iets verandert in je leven. Dan komt er een goede slinger. De voorwaarde is dat je als mens open moet staan voor die andere mens. Als we daar nou eerst gaan werken, hebben we al genoeg te doen. We slinger samen in elkaars leven en we slingeren ook even de muziek aan. Let's work together. Yeah! Zo'n song moet passen.